Trientje Lieklema aan Nijenholt werkt in Nijmariënakker op een dagbesteding. Een groepsverzorging voor ouderen die het meer verlet hebben aan onderling contact en activiteiten. Joet had Trientje een intakepeteer met een nieuwe cliënt. En dus gaat ze op pad. Goedemorgen. Professor. Nou, een intakegesprek is nodig dat je dus al tussen hoe de thuissituatie bij een cliënt is. En dan neem je letterlijk mee. Je weet al een heel soort achtergrond daardoor. Als je in thuis komt. Je hebt het omvregen, of de huisarts of de familie, ja, denk ik. Huisarts. De huisarts heeft het omvregen. Ja. En maar reden dat je... Want je bent alleen staand, nou? Ja. Je bent al lang, je man... Nou ja, dat wordt nou 10 maanden nou. Och, ja. Maar niet zo erg lang. Nou, triest hè? Ja, dan gaat het snel. En dat ik dan, hoor. Ja, dan gaat het ook zo snel. Ja, we deden alles samen. Met de kleine dingen die het hem doen. En dan mis je hem weer nou. En hoe te langer het duurt, hoe erger, hoe onwenniger je wordt. En je bent alleenig en dat lukt al op zich wel goed, je? Nou ja, ik heb wel huishoudelijke hulp hoor. Ja, oké. Dat heb ik wel, ja. En de thuiszorg komt hier wel? En de thuiszorg komt, dit er vanmorgen ook geweest. Want ik was altijd bezig, maar ja, dan word je op de stoelen druk, want ik heb Parkinson nou. Altijd dus strelen en doen. Ik kan nooit zoveel meer. Maar ik wil zo graag wel, hè. De huisarts heeft omgejoend dat ze toch qua sociale contacten toch wat isoleerde. En dat is dan omvulling geweest zodat ze naar het dagcentrum kwam. En hobby's heb je dan televisie zien wel? Televisie wel eens even kijken, maar ook en lezen. En, ik zou borduren, maar dat wil niet meer. Want ik kan die draad niet meer in de naald krijgen. Door dat trillen. En dan met lezen ook zo plastic zo, nou ja, dan kan je niet meer lezen. En dan gooi ik het maar weer aan de kant. Nou ja, ik heb nou deze mevrouw Visser, ik vreeg naar haar hobby's. Dat die handwerken. Tijdens het gesprek heb ik net volle maar dient. Ik heb dingen gezien. Ze had een mooie schilderij hier zo de muur hingen. Zijn tafelkleed, daar is hij strand. Want ze zei zelf, trots trilling, kon je de trainen in de nullen krijgen. Is dat het probleem? Dat doe ik er wel wat mee. Zo op de plekken net te zien, want ja, mijn ideeën komen van nou, we gaan handwerken. En als ik zie dat ik weer handwerken kennen, dat ken ik dat het op haar vlucht. Ben je op een hechte met de dagbesteding? Ben je bekend in Nijmariënakker? Nee, ik ben er nog nooit geweest. En ik denk voor de groep dat ik wel nog een stukje meerwaarde is, al die contacten. En, ja, natuurlijk, zeker. Ja. Dus we beginnen altijd om 10 uur, tegen 10. Koffie drinken doen we altijd. Ja. Nou, dan doen we een activiteit. Ja. Warm eten krijgen. Nou, we eten altijd in het restaurant. Dus dan ben ik weer uit, zo ik orenmeesken. Ja. Ik denk dat je toch wel aardig wat kunt heen. Nou ja, dan denk je, oh, die is er ook, die zit er ook. Ik denk het wel. Als je daar binnenkomt, ja, denk want van... als je er nog nooit geweest bent, dan zie je dat allemaal als je het voor het eerst komt, nou. Ja. In verzorgingstehuis Frittema Hof in Snits is verzorgster Sonja Dijkstra krijgt begonnen met het dienst. Ze is al onderwijs naar haar eerste cliënt. We rennen nu even naar meneer Van der Mullen. Even zien dat zijn gehoorapparaten goed zitten. En dat zijn hier wat kreeg is en dat zijn pilsjes alle hand het. Goedemorgen Van der Mullen. Heb je de medicijnen aan de hand? Alles. Ja? En de gehoorapparaten zitten goed? Ja. Okay. Ja, Van der Mullen is een van de oudste man die hier bent en denk ik haast wel een van de fitsten nog. Hoe je hier nog even kamer? Ja, dat kan. Ja? Zullen we dat even doen? Ik ben 97. Toen ik hier kwam, toen waren er nog 3 ouder dan mij. Maar binnen het jaar waren ze alle 3 overleden. Ja, toen was ik de oudste. Nou, dat ben ik nog al een paar jaar. Van der Meulen gaat Joet naar de schildercursus. Maar eerst gaat het aan de machine dagelijks ritueel. Kom maar. Ga je vast te fietsen of ga je eerst op een home trainer? Ja, even. Het is echt een hele sportieve man. Mag graag fietsen en is altijd op een home trainer wel te vinden. En ja, ik actief, maar ik graag oorlog meid van en het er ook nog heel erg veel zin in.
Goedemorgen. Nou, zijn we er maar uit? Ja. Dan kan ik erin. Ja, bij vrouw Kroon, daar kom je en die maait je meestal wekker. En dan help je haar met wasken en omkleden. Dus ze krijgt insuline, dat doen wij altijd, en een medicijn. En dan maakt ze het ontbijt wat kleren. Heerlijk. Dat u dat lekker vindt, zo koud. Wielst Sonja vrouw Kroon helpt met het wasken en omkleden, is van de meulen drokdwaande maar zijn dagelijkse fietstocht. Elke dag een uur. Ja, ik ken ook een anders meer. Want ik kan nou niet meer fietsen. Ja, op die tramfiets. Maar ja, daar hou je nog wat conditie. Goed, mevrouw? Prima. Als vrouw Kroon ook wasken en omkleed is, brengt Sonja haar naar de schildercursus. Nou, zullen we zo aan. Ons hutfietsers. En trap je maar dood. Want die je lief heeft, die krijg je toch nooit. Ben je hem lekker aan het fietsen? Hoeveel kilometer zit er al op? Goedemorgen, dames. Waar zit u altijd, mevrouw Kroon? Daar? Ja, mevrouw Kroon is een gezelligheidsmens. Dus overal waar activiteiten zijn met een lekker bakje koffie erbij, daar is ze van de partij. En die zei ook, ik wil het eens proberen. En dat bleek ook heel goed te gaan. En die vindt het vooral leuk om het samen zijn, om het gezellig samen met andere bewoners actief bezig te zijn. En die heeft ook heel veel schilderijen gemaakt. Zo. Nou, veel plezier, mevrouw Kroon. Dank u. Doeg, tot straks. En bedankt. Joe. De jongens vallen in het Bonifatiushuis in Snits. Teamleader Wolwijzen Trintje Koops is joen aan het werk, omdat er wat bijzonders te gebeuren. We gaan jong naar de herdenkingsdienst. Daarin herdenken we de bewoners die het oude hier overleden binnen. Maar ook de familieleden van de medewerkers en van de vrijwilligers. Het is een hele mooie afsluiting van een periode dat een bewoner hier wennen had. Dus een bewoner komt hier, nou de gemiddelde leeftijd is toch wel over de 80. Dus je weet dat binnen een aantal jaren de bewoner komt te overlijden. En dan is het mooi om het op die manier uit te sluiten. Esther Terveer is eerst verantwoordelijke verzorgster in het Bonifatiushuis en dat droeg tegen belutsen bij de bewoners. Ze helpt het bos op om te jaren naar de betinking te gaan. Een goede vriendin van hem en cliënt van Esther is het alroene hier verstoon. Meneer Bos. Ja, kom maar in. Hallo. Hallo. Nou, goeie. Hoi, Ik kom u hoi. even ophalen voor de herdenkingsdienst. Oké. Ja? Ga met je mee. Prima. Heeft u alles? Ja, ik hoor niet zoveel. Bril, sleutel? De bril, ja, sleutel, dat mag ik nog wel even naar de bus, ja. Oké. Nou, dat is een bewoner van mij die ik dus dan onder mijn hoede had, om het zo te zeggen. Die is overleden. Zij had familie, een kleinzoon in het zuiden van het land. Waardoor die dus niet heel regelmatig langs kon komen. Ik heb toen dat weekend gewerkt, waarbij ik dus merkte dat zij echt steeds zieker werd. Waarvan ik al verwachtte dat zij binnen enkele dagen zou komen te overlijden. Ik was na mijn weekend had ik nachtdiensten, maar ik heb mijn collega's gevraagd van, mocht mevrouw komen te overlijden, willen jullie mij dan wel bellen, want ik wil het heel graag weten. En als het overdag of 's avonds is, dan wil ik daar ook graag voor langskomen. Ik ben toen 's ochtends vroeg gebeld door mijn collega en die meldde mij dat mevrouw was overleden. Ik ben toen gekomen. Ik heb gelukkig samen met mijn collega's de nazorg kunnen bieden. En dan wordt ze gewassen, aangekleed en zo mooi mogelijk gemaakt. En dat vond ik gewoon ook heel fijn, een stukje afsluiting voor mezelf. Ja, maar doe je eerst. Als iemand komt te overlijden, dat doet niet niks met je. Het hangt er ook vanaf natuurlijk hoe lang je de bewoner al kent. Hoe lang je daar zorg voor draagt. Nou, mooi even fijn dat het vanavond zo kan. Ja. Hè? Ja. Ik zal ook een bloem neerleggen. Hier staan de bloemen. Als u even wacht, pak ik even de bloemen. Ja. Nou. Ja. Maria, die hield wel van wenkbrauwen. Die hield van bloemen. Morgen. Morgen. Erna Bijlsma is verzorgster in het Teertske Huis in Blauwhuis.
Een van de onderdelen van Erna's werk is het begeleiden van cliënten naar de activiteiten. Hiervoor is ze onderwijs naar vrouw de Boer. Goedemiddag, mevrouw de Boer. Kom erin. Ha, goeie. Nou hebben we vanmiddag de wie beneden. Ja. En dan vroeg ik vrij, dat ik zin aan om even mooi te doen. Ja, natuurlijk. Ja? Doet je wel, hè? Nou, hartstikke mooi. Zal ik je even in een rolstoel erheen brengen? Ja, dat kan toch. Nou, doen we dat even. Ja. Dus daar hebben we wel zin aan. Ja. Vanaf middags hebben we hier eigenlijk ook, elke middag hebben we wat te doen. En dat we dit keer de wie en dat is dus nou geweldig. Voor de meeste heel soort bewoners vinden dat enorm spannend en leuk, sportief om te doen. Oh, ik moet vluggen. Ja, oh. Ah, ja. En het is ook een heel mooi gezicht om die bewoners op de wie te zien. Een wie is een spulcomputer. Hoewel meestal jonge ruim binnen die te maboatje, kunnen de ouderen in het Teertske huis er goed mee vermaatje. Goedemiddag weer, Epi. Even wieden. Ja. Ik heb wel een soort gymnastiek gedaan, maar dat maak ik nog niet met mijn hart niet. Ja, zulke spultjes, dat kijk dan normaal van. Maar ja, ik ben 88, dat had ik er ook nog. Ik wil wel net wijzen, maar ik ben het wel. Nee, ja, hier ben ik zo in de leven. Ja, ik vind het zo mooi. Hij fluttert door de kant er weer door. Heel rustig bewegen, hè? Vrouw de Boer komt na een hetoperatie in de kunde met het Teertske huis. Nou, toen ben ik zo'n week geweest. Nou, ik kon net nog weer. Weer fantastisch. En toen zei ze dat er nog een kamer is. Wil je er dan niet bij? Ja. Dus dan ben ik hier nou een beetje sjouwer. Oh! Voordat ze in het Teertske huis kwam, hier vrouw de Boer nog neer van een wie jet. Dat hebben wij hier voor het eerst gedaan. Toen had zus vregen of wij het wandelen. Nou, ik vind het geweldig. Van alle meesten vind ik het een hele mooie gymnastiek. Echt weer, want alles komt even in beweging. En dat is heel goed. Want door hebben ze stievers en planken. Ah, nou weer in het zondag. Zo, hoe is het mogelijk? Ja. Na het intakepeteer met Trientje komt vrouw Visser Joert voor het eerst op de doorbesteding. Ze driegen thuis in een isolementenruitje. Vrouw Visser komt te jaren met een vriendinnen. Trientje wacht het erop om haar te begeleiden naar het dagcentrum. Ah, welkom. Nou, mooi dat je er binnen. Ja, nou. En mooi te geren, dus ik ben er nou. Ja. Als de cliëntje voor het eerst komt, dan sta ik vaak bij de deur op te wachten. Ik even omdat het huis vaak onbekend is. Dus je weet ik net waar je heen moet. Toch een begeleiden. Ik naar de groep, dan naar binnen. Want die gaat dan naar een groep mensen naar binnen. En ja, het komt toch vaak op jou. Goedemorgen. Goedemorgen. Hier is mevrouw van der Goort en mevrouw Visser. Nou, we gaan eerst maar even zitten. Na geraden vrouw Visser ouder worden, maar ze rustiger rondwaan. En dat weer was zwier voor haar. Ik heb gewerkt tot ik 68 was. Toen ben ik hem opgehouden. Toen werd ik daar ziek. Dat vind ik vreselijk. Ik kan het nog niet overgeven. Ik heb wel hulp en de thuiszorg. Maar ja, dan denk ik, vroeger deed ik het zo. En nu deed ik alles zelf. En dan moet een andere doen. Ik kan het nog niet loslaten. De verschillende dagcentrums worden alle dagen tal van activiteiten organiseren voor de ouderen. Variërend van boekpresentaties en jeu de boel en van handwerkjen en gymnastiek. Bij deze activiteiten is het vooral van belang dat de ouderen gestimuleerd worden om mee te doen. En uiteraard is het onderling contact heel belangrijk. Vooral ouderen die nog thuis zijn, missen dat contact gauw. Mevrouw Visser de Groot, die komt hier voor het eerst. En als ik even... Welkom hier. Ja. Dus ik even voorstellen, je bent mevrouw van der Goort, kom in de taxi, je ken hoor ik al. Dat is mooi te geren. Op het hoekje zit Franauta.
U drop wat appelskiel, voor u zeker? Persoonlijk ben ik net zo'n appelmeter van Beulen. Nou ja, dat doe ik voor u. Waarom? Na een vastgeskield appeltje begint de activiteit. Joet stiet de ballenbak op het programma. Dit is een spel, dat kan haast iedereen doen. Het is de bal, die zit zo'n gewicht in, het rolt heel makkelijk. De meesten die weinig greep hebben, die kunnen al gauw een bal af ons zitten, af rally. Nou, voor de visser, wat kan jou? Ik het makkelijker wat is, hè? Ja, dat ik ook. Nou, de lijsten. Ja, nou, toch nog 200. Super. Ik ben blij dat ik het gedaan heb. Je hebt mensen om je heen en je kan praten. En hoe meer je er komt, hoe meer leer je de mensen kennen. Nee, dat vind ik wel leuk. En dan heb ik nog een vriendin. Nou, die kon ik ook wel goed. En daar ga ik dan samen mee. Dus dat is ook wel leuk. In Frittemerhof is vrouw Kroon drokdwaande met de schildercursus. Ek van der Meulen is wielst oenscoot. De schildercursus is een van het scala aan activiteiten in het verzorgingstehuis. Ja, we gaan ervan uit dat hoe beter het welzijn van de mensen hier is, dus hoe actiever ze zijn, des te minder klachten krijg je op het gebied van je gezondheid en je lichamelijk en mentaal welbevinden. Dus hoe actiever de mensen zijn, hoe gelukkiger ze zijn, daar gaan we vanuit. Maar waarom schildert u steeds lieve heersbeestjes? Kunt u ook vertellen waarom u dat zo prachtig vindt? Nou, omdat ik die zo lief vind. Die zijn lief? Ja. Net als u? Nee, ik ben niet zo lief. Nee? Dat lijkt er maar op. Oh, nou. Ek van der Meulen is drok schildering. Hij komt nou om een week naar de cursus, maar in eerste twijfel hij nog of er wel meiden aan zoen. Maar hij zei van, ik doe het wel, maar ik weet niet of het wat wordt. Want ik ben al 97 en ik zie ook niet meer goed. En toen ontdekte hij dat hij het leuk vond. En nou ja, de resultaten mogen er zijn. Het zijn ontzettend mooie schilderijen. En hij kreeg er aardigheid in. En ontdekte dat hij dus op zeer hoge leeftijd nog verborgen talenten had. En daar was hij toch wel heel erg trots op. Want ik wist niet eens dat ik schilderen kon. Ik ben nog geen jaar aan de gang. In zijn korte carrière als kunstschilder had Van der Meulen al de nederige schilderijen makken. Ja, dit is een kiewit met 4 kiewitzeis. En dat is een gruto. En dat is een straalliep noemen we dat. Van der Meulen schildert alleen nog maar vogels. Zijn voorleefde van deze diersoort is na zijn pensioen ontstaan. Ja, toen deed ik anders niks als vissen en in de natuur rondzweven. Zodoende ken ik ook al die vogels. Ik weet precies hoe ze eten en wat ze eten. Ook voor activiteitenbegeleidster Marijke is het mooi dat het schilderen zo goed omslacht bij de bewoners. Dat is echt heel mooi om te zien hoe een activiteit aansluit bij een behoefte die eerst eigenlijk niet in beeld was. Maar waar meneer toch echt heel veel plezier in heeft. Dit schilderen vind ik prachtig. Ik had alleen, ik ben 97 jaar. Ik had 80 wezen moeten, had ik nog verschillende maken kan. In Nijdekema in Weidem is het onrustig jood. Elke keer in het verzorgingstehuis maakt het hem op voor de opening van een splinternij postagentschap in het tehuis. Alle bewoners werden uitgenodigd voor de openingsceremonie. Dus het belooft een gezellige drokte te worden. Zo gauw elke keer te plak zit en verzoen is van een kop koffie en een taartje, neemt locatiemanager Anna-Greet Krommendijk het wut. Allemaal tieren welkom bij deze bijeenkomst waarin we het postagentschap gaan openen officieel. Omdat de winkel dat het postkantoor in het sluiten zou, driegen het postkantoor uit het dorp te verdwijnen. Wat vervelend voor de bewoners van Weidem en natuurlijk ook voor de ouderijn van Nijdekema wijzen zou. Omdat het verzorgingshuis ook een sociaal middelpunt van de gemeenschap is daarom besloten om het postagentschap in Nijdekema onder te brengen. De Weidem heeft al een aantal jaren het postagentschap. En dat willen we ook voor Weidem behouden en met name ook voor u als bewoners. Dat het aantrekkelijk blijft om hier nu te wonen, maar ook de bewoners van straks en van later. Als openingsact zullen heel toepasselijk 2 postdoden vanuit Nijdekema loslitten worden.
En deze postduiven, nou, die zijn vanmorgen gearriveerd. Ze heten Riens en Gerrit. Van Omke, Gerrit en Heid Riens. Na een toastmanoir is het tijd voor de doden om het postagentschap officieel te openen. Zo. Kom maar. In het Bonifatiushuis in Snits begint de betinkingsdienst van de bewoners en familieleden die het oorroen hier verstaan binnen. Verzorgster Esther gaat de jaren met Bos naar de betinking. Hij had een goede vriendin verleden. Een bewoner werd Esther eerst verantwoordelijk verzorgster en dus het eerste aanspreekpunt van wie. Mag u maar voorzetten? Ja, kan het zo? Welkom, familie, vrienden, bekenden van wie we hier vanavond willen gedenken. We hebben iemand verloren die we goed kenden, die erbij hoorde, maar ons ontvallen is. En daarom zijn we hier bij elkaar om hem of haar te gedenken, die naam te noemen. Nou, het is een dienst waarin ik wel een soort song wordt. Er is muziek. Dan weet je gewoon naar luisteren kennen tussen het nemen van de namen terug. Dan ben ik gedichten die ik betrekking heb op de dienst die we horen. En op het moment dat de namen oplezen worden, dan wordt de naam van de bewoner bijvoorbeeld oplezen. En dan kan het familielid, komt naar voren, brengt een bloem in een vaas en staat even stil bij de namen die het neemt wordt. Ik heb verder niet echt een functie tijdens de dienst. Er is wel van tevoren gevraagd aan de familie of die komt, ja of nee. En zo ja, of ze dan ook een roos willen brengen. Die komen dan in fasen te staan. Als de familie dat niet wil, dan wordt er aan de collega's van de zorg bijvoorbeeld gevraagd wie dan de roos wil komen brengen. En daarbij breng ik dan vanavond 2 rozen, omdat er dan afgelopen jaar 2 bewoners van mijn route zijn overleden. 1 november 2010 gedenken we is overleden mevrouw Oranje van Soest. Nou, op zo'n moment heb ik veelal kippenvel. Ik vind het toch wel mooi. En ja, het is een dienst met emoties. Dus het is verdrietig, maar ook mooi. De familieleden nemen zelf een bloem mee. Dus ze kunnen ik kiezen van, wij vinden een witte roos heel goed bij mijn passen. Dan nemen ze een witte roos mee. Dus het is ook een heel gemengd boeket. Van, zo verschilt het de meesten binnen, zo verschilt het boeket straks ik. Dit weer voorlopig de laatste uitsturing van de mensen van Zorggroep Tellens. Tegen dank voor het zien.